Ja, Zoiets. in mijn studententijd. Dan heb ik nog eens een beetje rooskroten gelukkig op. In mijn studententijd ook. Werd ik ontgroend. Ik kon net gewoon zo mooi bij mijn voordracht. Ik kon wat meer te veel bier op en dan heb ik bij de deur liggen rollen. Dus hij zie iemand ontgroend worden. Oh zo. Maar dat kan ook wel eens fout aflopen. Oftewel, ik weet niet waar je 7 jaar terug horen. Ik weet niet hoe ver aan je geheugen zit. En sommige dingen onthoud gewoon. Ik zou zeggen, pas op die ontgroen, oftewel die rookmalen. Dan heb je drank, geen drank, geen klank, weet je het wat. Bok maar. Hey! Over dus. Jongen, die kan niet. Zij had tegen hun, dat zit niet dus. Ja, dat zit niet dus. Ja, dat zit. Dat zit niet dus. En je mag een beetje wachten. Hop, maar, hop, maar, hop, maar. Hop, maar, zo lang als ik er was. Hop, maar, hop, maar, hop, maar. Anders in de rollen weer kom je heen de fiets op de bruinen. Mooie leer, dat is nog lang niet gek. Dan op de wassen spoor op tegen. Toen het schreef nog midden op de weg. Ja, op de weg. Ja, op de weg. Ja, op de weg. Ja, op de weg. Hop, maar, hop, maar, hop, maar. Hop, maar, zo wat ik het al. Hop, maar, hop, maar, hop, maar. Anders kunnen we rollen weer aan. Let goed op de richting van het weer. Weet je wanneer aan je moet mokken? Liggen in je stoel, doe eens hier. Ja, dat doe ik. Dat doe eens hier. Ja, dat doe ik. Dat doe eens hier. Hoppa, hoppa, hoppa. Hoppa, zo lang aan de grond. Hoppa, hoppa, hoppa. Anders kunnen we rollen weer aan. Ja. Wat dacht je van een Polonaise en theater? Is de nu daarin? Wat toch opgebroken worden hier. En daar gaan we het van even niet over aan. Daar zouden we het niet over aan. Maar wanneer denk je wat ze me Alleen ik snap iets niet hoor. Wat doen? Nou, mijn dochter me ging niet over theater en Middelburg. Dat zou er nog over zijn. Is volgens mij nog genoeg. Maar één ding snap ik niet. In 4045, of wanneer was dit? Dan was ik van die dikke deurbroken huizen net boven de ding, om dat weer tegen te houden. Hij is hier genomen en Middelburg een grote pet gegeven.
Maar dat verzekert toch niet, of wat? Ja, dat staat er niet, maar hij jongen een Tom Navigator. Wij in onze dienstauto. Wij een Tom Navigator. Dus onze chauffeur, die zat Theater Middelburg. Reden we de godverdorie neer Viever, hè? En kun je daar mee, hoor, wat doen we? En dat was zoals nog verteld. Maar ik denk dat het beter meer aan het Westerhuizen als aan het theater kwam. Vader hebben we niet over lullen, want er zitten ze al nu over. Ik wou nog wel samen, doe het niet. Ja, doe maar. Ik weet niet, zijn er niet opgezet dat. Die wethouder die had uit de grond. Weet je welke van ding kwam? Ja, Oh, weet je- dan hoor ik hier al met je bron vanochtend. Van Siernoek. Dus de club van Siernoek, die boven die ook gelijk in. Dat zegt van Siernoek, dus. En een toetsje mogen. Dat doet ze niet met Siernoek, maar ja, ze lachen, maar ze ben ik niet.